Wala nang kapila manulugali sila may sibera ni may lavda klasa may sana yalang di manita man. Sa minsiswa fan sila bilang kain dota fan vetin varit. Fan no once rin kre ona kana blue flak fan am si kwana to banani verot firuka. Ini kas no once ginas kan kagam yun yaking chalo to kan defend fan am si kwana to banani verot firuka to buapa matambus. Kijk guys, wat mis kan gaga brengen di manita man. Iba ko net voorbereiding geven alle glazen. Wat samen mee gaan. Zij zana in the near future. Banani studio an man. Van ammo. Hoeveel te sabela ni een mens ka van ammo sabela. Maar ako voor bij his kwesta. Das kayo. Nesti sila. Amalos nos sam. Ne? Sam mamzalas. Mamzalas as kan gaga maskin. Ne? En das misschien ook 8 en 7 was in die studio. Van oors. Bloed was samengebind, dus kan niet mekaar kiezen man. Maar één mens kan van allemaal sabela. Maar hoe gaat hij 27 nou moet sabela? Ook die is jouw voorbereiding. Als ik klaag sabela, dan moet zij niet kan zitten, zij wat de glas is. Kom bisa pakai meja beri jelin saya langsung zelo keberengan bopi kelas. Sekarang gaga manska pemir lengker kan, sekarang gaga manska pemir rechter kan. Tapi semua panggil kan ini dispikiza, susah zelo berengi. Tapi semua panggil kan penzula langin selabi langga, achter die bergen van Naluti, achter die bergen van Pietermarisburg, achter die Firentuan ako ba inom panggil skom bisa la magse tu. Klaar, ik ga je niet kan pikiza ni. Dat is klaar gesabela, voor ammo, dat kap ammo safe.